Welkom bij het tweelingzielen check-up check-in. Ik ben Daily Coffee, coach en intuitive reader. En ik ga even kijken naar hoe het op dit moment staat in jullie tweelingzielen connectie. Houd er rekening mee dat alles wat ik hier doe is heel algemeen. Dus als deze reading met je resoneert, geef het een thumbs up. En hartelijk dank aan al mijn lieve, lieve abonnees. Dank jullie wel. Nou ja, ik heb afgelopen week een giveaway gehad. Gehouden en daar heb ik niet één reading weggegeven, maar twee mensen, een dame en een heer. Dus ik kijk ernaar uit om een reading voor jullie twee te gaan houden. Als het goed is, hebben we contact gehad met elkaar, dus dat komt helemaal goed. Daarnaast, hartelijk dank aan iedereen die mijn kanaal steunt door middels van Tikkie of PayPal donaties. Iedereen die een lief berichtje achterlaat. Ik moet nog op de berichten reageren, dus het gaat helemaal goed komen. En iedereen die mij op Instagram volgt. Als je dat niet doet, volg mij ook op Instagram en abonneer je op deze YouTube kanaal. Wat wil ik nog meer vertellen? We gaan wel weer richting de feestdagen. Dus mochten jullie kerst vieren en wens ik je gewoon hele fijne kerstdagen. En als je dat niet viert, wens ik je gewoon een heel mooi weekend toe. Verder, verder, verder. Wil je nog een reading boeken? Nog snel, snel, snel voor het eind van het jaar. Ja, doe dat vooral. Je bent van harte welkom. Alle gegevens staan hieronder deze video. En we hebben een fantastische cleansing gehad op 21 december. En op 21 januari houd ik weer een cleansing. Dit keer ga ik reinigen op de geldblokkades om aan je money mindset te werken. Om veel meer overvloed te genereren als het gaat om geld in 2021. Dus als je daaraan mee wilt doen, de link vind je onder deze video. Meld je nu alvast aan. De ticket is weer 19 euro. Oh nee, dit keer is het 19,19 euro. Vorige keer was het 18,18 euro. Vanaf volgend jaar is die vanaf januari 19,19 euro. Exclusief servicekosten. Met servicekosten weet ik even niet meer uit mijn hoofd hoeveel het kost. Maar het staat allemaal op de website. Laten we gaan kijken. Ik ga zo meteen de legging doen. En aan de linkerkant is voor je tweelingziel. En aan de rechterkant is voor jou. Mocht het verhaal links meer met jou resoneren. Please. Dan is dat jouw verhaallijn. Dus please. Doe wat je wilt. Kies de kant die je wilt. Het gaat erom dat het met jou resoneert. Oké, wat moet ik nog meer vertellen? Nee, niks. Ik hoop het gewoon dat het goed met je gaat. Morgen kom ik live op Insta. En super tof als je erbij bent. Ik denk dat het 11:11 gaat worden. 11 uur 11. Maar dat ga ik nog besluiten. Ik heb tegenwoordig weer mijn kleine man thuis. Dus alles wordt helemaal op hem, aan hem, aangepast. Laten we gaan kijken. Wat speelt er op dit moment in de connectie? Ik heb het idee dat een aantal van jullie echt wel in een hele complexe situatie zitten. Your commitment is being tested. Dat wilde ik net zeggen. Dat een aantal van jullie echt in een complexe situatie zitten. En met commitment is being tested is dat je misschien hebt gezegd, nou, ik ga geen contact opnemen. Dat je dan toch contact op gaat nemen. Wat ik altijd zeg, volg je eigen gevoel. Als je voelt dat je dat moet doen, doe dat. Houd er wel rekening mee met ook dat je kunt ontvangen wat je terug gaat krijgen op dat moment. Want de ene keer pakt het goed uit en de andere keer, ja. Word je geblokkeerd of zo? Wow, die vloog eruit. Hold your vision. Wow. Hou je vast aan je visie. Dat is heel belangrijk in de connectie. Fixed moon. Wat mogen we nog meer te weten komen over? Oh. Balance. Spirituality en practicality. Ja, dus zorg ervoor dat je geaard bent en blijft. Niet te veel gaat zweven. Ook niet jezelf te veel verliezen in de connectie. Heel belangrijk. Want het is een spirituele connectie. Full moon in Pisces. Gaan we daar niet naartoe? Nee, naar Kreeft gaan we. Oké. Volgens mij eind van het jaar, toch? En nog twee. Your dreams need a practical plan. En daar heb ik het. New moon in Cancer. Maar volgens mij hebben we een volle maan eind van de maand. You and your loved ones are safe. Wauw. Dus het gaat hartstikke goed met jouw... met je tweelingziel. En daaronder ligt it's time to release negativity. Dus als je zoiets hebt van... Nou, weet je, ik zit best wel in een negatieve bui of iets dergelijks. Misschien voel je je tweelingziel wel gewoon heel sterk. En is het allemaal niet zo heel positief wat je voelt... Ja, wat je kunt doen is jezelf reinigen natuurlijk. Ik zou zeggen, meld je aan voor de eerstvolgende cleansing op 21 januari. En morgen tijdens mijn Instagram live ga ik daar ook wat meer over vertellen. Ook de reacties die ik terug heb gehad natuurlijk achteraf, maar ook tijdens de sessies.
En dan weet je een beetje wat er komen gaat. Of wat je zou kunnen verwachten. Maar ja, dus je kan jezelf reinigen. Of je kan ook aan de slag gaan met jezelf afvragen van wat het nou is wat je allemaal voelt. Als je merkt, het is niet van mij, het is van mijn tweelingziel. Je hoeft in principe daar niks mee te doen, hè. Je kan ook gewoon liefde en licht sturen. Oké? Hold your vision is de eerste kaart. Hou je vast aan je visie. Als je sterk het geloof hebt dat jullie bij elkaar gaan komen in 2021, dan gaat het ook gebeuren. Ik heb het gevoel dat na afgelopen maandag natuurlijk, we zijn natuurlijk de winterzonnewende ingegaan, dus de winter is begonnen bedoel ik. We hadden de winterzonnewende gehad, de winter is begonnen, ja, we zijn de winterperiode ingegaan, ja, ja, daily, ja, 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 ja. Daarnaast natuurlijk met de conjunction van Jupiter en Saturnus. En ja, een nieuw tijdperk is aangebroken. Dus ja, er gaan allemaal mooie dingen gebeuren. Want het is het tijdperk van Waterman. Kijk, die ga ik gelijk nemen. Communication komt eruit. Protection, wealth en onderkant dek is 4. En ik voel dat ik dat hier moet neerleggen, de 4-kaart. Dus als je, hè, als je zoiets hebt van ik geloof er heilig in dat mijn twin en ik bij elkaar gaan komen. Ik ga op hem of haar wachten. Moet je dat vooral doen. Ook als je er heilig in gelooft van dat jij en je tweelingziel echt bij elkaar gaan komen. Maar ondertussen ga je wel gewoon van het leven genieten. Want je hebt zoiets van ja, daardoor leer ik. Hè. Heel vaak wat ik merk in de tweelingzielconnecties zet de een, jij die vaak die kijkt, je leven on hold. In die zin dat je niet met andere mensen wilt daten of met andere mannen of vrouwen wilt gaan. Omdat je wilt wachten op je tweelingziel. Wat natuurlijk hartstikke nobel en hartstikke mooi is. Ik heb daar verder geen oordeel over. Het enige wat ik wel daarover wil zeggen is, alle relaties die we hebben in ons leven, die leren ons meer over onszelf. En ja, ik heb het zelf ook meegemaakt dat ik dan iemand moet ontmoeten die dan, ja, waar je dan zo'n fantastische klik mee kunt hebben. En dan vervolgens weer dan niet, dus even die persoon ontmoeten om te ervaren wat dat is. En dan vervolgens ga je dan ook allebei een eigen weg, omdat het zo moet zijn. Maar wat het mij wel heeft gebracht is dat ik het zag als een les. Een les voor mij van, god, er bestaat eigenlijk nog veel meer dan wat ik ooit heb kunnen denken, aangezien ik zelf ook in de tweelingzielenconnectie zit. Ik ben trouwens niet aan het promoten dat je moet gaan daten of zo, absoluut niet. Of met andere mensen afspreken. Het enige wat ik hiermee wil aankaarten is, ik vond het in het begin ook heel lastig om in contact te zijn met andere mensen. En dan heb ik het niet alleen maar over echt een relatie aangaan. Maar ook gewoon contact. Gewoon contact, app-contact of goed gesprek hebben. Weet je, daar heb ik het over. Dus contact in general met iemand van nou ja, hetzelfde geslacht of ander geslacht. Contact wat je misschien met je tweelingziel zou willen hebben. En je leert van al je relaties. En dus het geldt in beide gevallen. Als je zoiets hebt van, ik wil op mijn tweelingziel blijven wachten. Mooi en nobel. Maar als je zoiets hebt van, nee, ik wil toch gaan kijken wat ik nog meer kan leren. Hè, want ik geloof er heilig in. Dat is dat je tweelingziel bijvoorbeeld ook nu in een relatie zit. Of relaties heeft gehad. Waar hij of zij van leert. Is om hem of haar klaar te maken voor union voor jou. Uiteindelijk. Hè? Als jullie ervoor kiezen om bij elkaar te komen. Andersom ook. De relaties die jij nu hebt. Stoom jou ook klaar. Om ook in union te komen met je tweelingziel. Want alle relaties zijn spiegels. Alleen die van je tweelingziel is de meest heftige spiegel. Communication, balance, spirituality en practicality. Ja, dit doet mij denken. En dan de kaart ook communicatie. Is wel grappig. Dit vind ik echt fantastisch gewoon. Ik ga je vertellen waarom. Er ligt hier 2 keer 5 naast elkaar. 3 plus 2 is 5, 4 plus 1 is 5. Dus in de partnership 5, in de communication. En dan 50% inderdaad, denk ik wel, van de relatie is echt wel communicatie gewoon. Als het niet meer is. Om een goede partnership te hebben, moet je goede communicatie hebben. En communicatie is echt één van de moeilijkste dingen wat er is. Je hebt non-verbale communicatie, je hebt verbale communicatie. Je hebt zielscontact.
Je hebt telepathie. Je hebt energetisch waarmee je met elkaar communiceert. Goh, nou, mentaal, dus telepathie heb ik ook al over gehad. Nou ja, de aanraking, hoe je met elkaar kunt communiceren. Dus er is zoveel verschillende manieren van communiceren. Ik ben vast ongetwijfeld een paar vergeten. En dat is dus ook de dualiteit wat er is in je tweelingzielenconnectie. Dat het dus een spiritueel iets is. Maar daarnaast heb je ook gewoon je aards bestaan. En wat ik wel heel bijzonder vind altijd is, als het gaat om je tweelingziel, qua trilling zijn jullie echt wel één, matchen jullie fantastisch met elkaar. Dus qua frequentie, qua vibratie. Alleen ja, we hebben ook nog gewoon een aardsbestaan. En in de aardsbestaan kan het best zijn dat je dan niet echt matcht met elkaar qua energie. En dan merk je dat vooral in de communicatie. En daar is ook waar het op vaak op misloopt. Omdat in de energie, in de trillingen, vooral als jullie samen zijn, is het wauw, fantastisch. Hè? Maar zodra jullie dan in jullie eigen realiteit terechtkomen, wat ik vandaag ook tegen een klant zei, dan is dit vaak de communicatie wat een soort van spelbreker is. Want ineens zijn jullie weer terug in jullie eigen aardse, energetische ja, trilling. Your dreams need a practical plan. Wat ik heel mooi vind is protection. En ik zweer het, hè. Dit is trouwens nummer 11. Toen ik deze kaart op dek pakte, dacht ik, er komt bescherming uit. De protection kaart gaat vallen. En die is ook gevallen uiteindelijk. En dit vind ik heel mooi, want your dreams need a practical plan. Als dingen op dit moment niet gaan zoals je wilt in je tweelingzielenconnectie, kan het best zijn dat je ergens voor beschermd wordt of ergens van behoed wordt. En vaak willen we dat dan niet inzien, omdat we dan een beeld hebben van over hoe iets zou moeten gaan. Maar hou er rekening mee dat de goddelijke plan, de divine intervention, of dat van het universum, moet je het ook wel noemen, die is altijd perfect. Daar schort niks aan. Dat is zoals het moet zijn. En misschien zijn jullie beiden of een van beiden nog niet klaar voor elkaar. En word je nu ervoor behoed en van beschermd. Voor zaken die misschien wel heel veel schade aanbrengen in de connectie, vooral in de gevoelswereld. Aan de andere kant, weet dat je echt wel een heilige eenheid bent met je tweelingziel. En dat jullie altijd beschermd worden. En jullie beschermen elkaar ook altijd in de energie. En wat er ook is tussen jou en hem op dit moment, of welke dromen je ook met hem of haar hebt, of wat je ook met hem of haar zou willen hebben. Ja, denk er goed over na over wat het is. En richt je tot het universum. En vraag ook om bescherming en begeleiding gedurende je reis. Oké? Tot slot, de laatste kaart was You and Your Loved Ones Are Safe. En de Wealth kaart vind ik een hele mooie kaart. En eigenlijk is het een soort van klap erop wat erop wordt gegeven door het universum, wat jou eigenlijk gerust stelt. Hè? You and your loved ones are safe. Ik betrek het even op jou en je tweelingziel. En de wealth kaart is welvaart. En dat is gewoon fantastisch. En dat je voor de wind zou gaan. En dat ik geloof echt wel dat een heleboel van ons tweelingzielen volgend jaar echt wel een hele andere reis gaan hebben. Met veel meer diepgang. En dat je twin hè, aan het ontwaken is. En jij bent ook aan het ontwaken. Maar goed, er is altijd één party. Poeper, partycrasher noemen ze dat toch? Hoe noem je dat ook alweer? Nou, hoe heet het ook alweer? Een spelbreker, ja. Die is er altijd. En dat is fear, de angst. En zolang jij handelt vanuit angst, dingen doet vanuit angst, ja, dan schort er altijd iets in de partnership en in de communication. In de communication en de protection. Want ja, je communiceert vanuit angst en je denkt dat je niet beschermd bent of beschermd wordt door het universum of dat alles tegen je zit. En dan kun je ook geen wealth, overvloed of welvaart manifesteren. En dan ook niet in je tweelingzielenconnectie, want volgens jou is er altijd wel iets wat dan niet goed is of niet goed mag gaan. Angst is echt wel spelbreker in de connectie. Het kan zijn dat je tweelingziel heel erg veel angst heeft. Jullie beiden misschien. Weet je,
als dat zo is, hè, misschien heb je zoiets van ja, als ik nu te veel ga doen, dan gaat hij nooit meer of zij nooit meer naar me toe komen. Of je tweelingziel heeft zoiets van ja, ik wil jou niet kwijtraken, dus ik ga maar contact opnemen. Even kijken hoe ik hem of haar aan het lijntje kan houden. Ja, angst is gewoon een. Angst is eigenlijk een. Je moet angst zien als een indicatie van dat er iets is waar je aandacht aan mag besteden. Alleen de vraag is van hoe ga ik hier aandacht aan besteden? Ga ik het laten overheersen en me laten beheersen? Of kijk ik het aan en ga ik dan voor mezelf bepalen hoe ik daar dan mee omga? En een van de dingen om dat te doen is door. Hè, er staat letterlijk breath, dus door te ademen. En ademen, ademhaling is trouwens ook een hele mooie graadmeter van hoe het met jou gaat. Als je hoog in je ademhaling zit, dan word je kortademig door. En dat is ook iets wat gebeurt wanneer je angstig bent. Dus ja, let erop. Deze kaart is niet alleen maar breath. Het heeft ook te maken met echt zuurstof, met levensenergie. Met net als purification, hè, van de regen. Dat je gezuiverd wordt door je eigen ademhaling. En ik nodig iedereen uit om wat meer met de natuur te connecten de komende periode. En ook in de natuur je antwoorden te vinden. We zitten nu in de lockdown natuurlijk. En natuur is de enige plek eigenlijk om helemaal zen te worden. Dus trek wat meer erop uit. Vooral als je angst voelt in de connectie. Probeer je wat meer te gronden en te aarden. Zodat je wat meer geaard bent. En zodat ook de energie goed stroomt. En wat ik in het begin al zei over de cleansing, purification, rain. Dat is echt wel belangrijk in deze connectie voor jullie beiden. Is om je te zuiveren van de lagere energieën. En te zuiveren van alles van wat er nu speelt. Oké, ik ga nog even een paar kaarten kijken. En dan gaan we kijken naar hoe het staat met jullie beiden. Oké, wat mogen we nog meer te weten komen? 29, victory, wow. En 28, a man holding a heart and caring connections. Ligt eronder. Dat is trouwens de spiegelbeeld, spiegel, hè, dus communication sphere 41 en dit is 14. Dus ja, the man holding a heart. Nou, het kan natuurlijk om een vrouw gaan. Maar dit zegt mij echt wel van dat jouw tweelingziel nog steeds van jou houdt. Ook al zijn jullie niet samen. Ja. En ook al zijn jullie wel samen. En jouw tweelingziel uit zich niet zoals jij dat graag zou willen in de communicatie. Er is echt wel genoeg liefde en heel veel liefde. The world. Oh my god. 29. Er komt een, is trouwens ook 11. Er komt een eind aan iets. En aan de andere kant zegt deze kaart ook de wereld ligt aan jouw voeten. Aan jullie voeten. Dus hoe wil je dat volgend jaar of de komende periode jouw wereld eruit ziet? Wat ik in het begin ook al zei. Hè? Met die partnership van and hold your vision. Ga je wachten op je tweelingziel? Of ga je ondertussen andere mensen ontmoeten? En ja, nogmaals, het hoeft niet dat je een relatie aangaat met iemand. Maar ik heb ook mogen ervaren dat het echt wel bijzonder kan zijn. Dat er een heleboel mooie soulmates connecties zijn. Waar je heel veel van kan leren. En in alle relaties geef jij iets aan de ander. En krijg je wat van de ander terug. Dus jullie beiden leren. En dus er komt een eind aan een periode. Voor jullie beiden. Maar ook in de connectie gaat er een eind komen. Want er wordt een nieuwe wereld gecreëerd. Dat is natuurlijk al gebeurd hè, met het nieuwe tijdperk. Dus 21 december was echt wel fantastisch. Misschien wel rond 29 december, 30 december, rondom de volle maan. Dat er weer contact gaat zijn met jou en je tweelingziel. Dat zou natuurlijk fantastisch zijn. Want er gaat een vernieuwing plaatsvinden. En dat is een overwinning. Hoe vind je die? En wat ik hier ook mooi vind, het lijkt alsof hier ook een soort van wereld in zit. Zie je dat? Dus er is een overwinning wat eraan zit te komen. Iets in de connectie tussen jullie beiden. Het kan best zijn dat je tweelingziel, waar je al een tijdje geen contact mee hebt gehad, dat die contact met jou op gaat nemen rondom die nieuwe maan. Of de nieuwe maan, de volle maan. Ik zeg nu nieuwe maan per ongeluk. Dus nieuwe maan in januari, was met 13 januari. Maar dus laten we zeggen de periode nu tot en met in januari. Ik geef meestal geen timings meer, dan gaan mensen zich helemaal daarop vastbinden. Maar ik heb het gevoel dat rondom één van de maanden, aankomende maanden, dat er iets gaat gebeuren. En wat te maken heeft met dat jouw tweelingziel toch wat meer zichzelf gaat uiten in de connectie. Oké, uiten in de connectie. Wat bedoel ik daarmee? Goeie vraag. Daar bedoel ik mee dat je tweelingziel zich meer gaat openstellen. Meer toenadering.
zoekt. Wat eerlijker en opener gaat zijn over de werkelijke gevoelens. Ja, het staat man holding a heart, maar het kan ook woman holding a heart. En dat het daardoor wat meer verbinding komt in de contact. Of in de connectie. Een diepere verbinding tussen jullie. Maar goed, de vierkaart ligt daar nog steeds. En jullie beiden hebben iets te doen als het gaat om jezelf reinigen. Maar ook om vergeving. Vergeven en vergeven. Op dit kanaal heb ik bij de tweelingzielen tapping video's. De tweelingzielen tapping met EFT over en Ho'oponopono. Die kun je doen om hem of haar te vergeven. Of gewoon je hand op je hart. En dan zeg je de naam van je tweelingziel of de persoon die je wilt vergeven. En dan zeg je Ho'oponopono, dat is het spijt me. Vergeef me alsjeblieft. Ik hou van jou. Dank je. En dan zeg je de naam erbij. En dan kun je een paar keer herhalen zodat je voelt van nou ja, nu is het goed. En dan doe je een diepe inademing, uitademing. En dan stuur je hem of haar nog extra liefde en licht. Heel simpel. Oké? Okay? Laten we gaan kijken. Wat mogen te weten komen? Links is natuurlijk voor je tweelingziel. Rechts is voor jou. In het midden is de connectie. Daar begin ik als eerste mee. In de connectie ligt de Knight of Cups. Of de Cups, Knight of Cups. Oh, erg. Ik weet niet wat ik heb vandaag. De Knight of Chalices. De Knight of Chalices, dus de Ridder van Bekers. En de bovenkant is die Empress. Dat is helemaal jouw energie. De Divine Feminine. Dus dit is een nieuw begin. Zie je dat? He is offering his cup to her. Hij biedt zijn beker aan. Alleen ja, het is geen emperor. Het is een knight. Het is een ridder. Dus ergens in de communicatie weer mag het een upgrade krijgen. Want hij doet zich voor of zij als een ridder. Terwijl jij bent de empress. Andersom kan het ook spelen hè, dat jij je op een bepaalde manier opstelt in de connectie. En dus er is nog steeds geen goede balans in de wijze waarop jullie je aan elkaar presenteren. En dat zegt niet dat de een zich beter voelt dan de ander. Dat absoluut niet. Het is meer van dat er is nog groei mogelijk voor degene die zich als ridder presenteert op dit moment. Als je begrijpt wat ik bedoel. Oké, we gaan kijken. Wat speelt er nu in het leven van jouw tweelingziel? Wat mogen te weten komen over jouw tweelingziel? En dat het met jullie resoneert. En ik ga voor de best mogelijke scenario always and forever. Ik vraag aan de engelen om ons erbij te staan. En wat mocht te weten komen over jouw tweelingziel? Wat speelt er op dit moment in zijn leven? Wat van invloed is op jullie connectie? Mag ik twee kaarten alsjeblieft? Drie zelfs. Voor de tweelingziel. Of tweelingzielen. Ik hoop niet dat mijn beeld weer blijft hangen in de energie. Krijg ik geen kaarten? Nou, wat vervelend zeg. Mag ik? Wauw, de Knight of Wands. Iemand heeft er zin in. Iemand is gepassioneerd. Iemand heeft zijn vuur weer teruggevonden. Het rad, wauw. En het komt dat het universum een handje heeft geholpen. Het universum heeft gezegd, nu krijg je een vriendelijke tik onder je billen. En je moet even in actie komen en even wakker worden. Dus dingen moeten vanaf nu anders, zegt het universum. En ik vind het mooi dat de energie van je tweelingziel dat ook echt wel een vurige energie is. Oké, mag ik nog één kaart alsjeblieft? Thank you, thank you. Nou, de kaarten willen niet. Dan maar die. Met de zegenwagen en onderkant dek is... Kijk eens aan, wat een prachtige kaart zeg. Oké. Jouw tweelingziel is heel erg met jou bezig. Die denkt ook echt veel aan jou. Vind je dat, vind ik altijd een mooie kaart. Die vrouw zit echt te kijken naar vroeger, naar herinneringen, naar een man en een vrouw in het water. Dat is naar zichzelf. Of ze kijkt natuurlijk naar haar man met een andere vrouw. Nee, it's not nice daily. Not nice at all. Goed, excusez-moi. Jouw tweelingziel denkt heel erg veel aan jou. En met name van hoe kunnen jullie, hè, zo heel mooi die zonnebloem, hoe kunnen jullie op een positieve manier met elkaar weer verder gaan. En hij of zij heeft er zin in. En het universum helpt jullie ook nog eens een keer een handje met het rad voor een nieuw begin. En dat is wat ik hier al voel, hè, want dit is de connectie. In het midden ligt de keizerin. En de keizerin staat ook voor birth. Een nieuwe geboorte, een nieuw leven, creativiteit. En daarachter zit die maan weer. Het is echt een golden moon. Wauw, hè?
Dus ik denk echt dat er iets rond die volle maan, wat eraan zit te komen, of de nieuwe maan in januari, dat er iets gaat gebeuren. Dus jouw tweelingziel denkt aan jou, die denkt ook aan een toekomst met jou, of hoe verder te gaan met jou. En hij is heel erg gepassioneerd, of zij. Hè? Het is alsof het vlammetje weer in hem of haar is ontwaakt. En dat is natuurlijk ook logisch, want the man holding a heart ligt hier. Oké, hoe gaat het met jullie? Hoe gaat het met jou? Wat is jouw state of being? In welke dimensie zit jij? In welke fase zit jij? In welke... Wauw. Kijk eens aan. The world, die heb je hier. Ook, kijk eens aan. Dus jij bent echt wel aan het einde van een soort van fase. Alsof je in een transformatie hebt gezeten. Daar kom je nu uit. Je kijkt echt met een positieve blik vooruit. Je hebt zin in feest. Je hebt zin in de feestdagen waarschijnlijk. Nou, niet iedereen. Maar je hebt in ieder geval een goed gevoel over jezelf. Hè? En je hebt er zin in. Je hebt zin om het te verbinden met andere mensen. Met familie en vrienden. Er is echt wel een einde gekomen in jouw leven. Ik heb het gevoel dat bij jou ook een nieuw tijdperk aanbreekt. In de connectie vooral ook. Je ziet jezelf anders. Je hebt er meer zin in. Het is heel positief. Jullie beiden trouwens hebben een hele positieve kaart. Mag nog één kaart alsjeblieft? Oh, waarom zoveel? Kijk, de geliefde. Kijk, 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 kijk. Oh nee, de duivel is dat. Ja, de duivel. Met het team van bekers en de ster. En de gehangene ligt hier. Dus, er gebeurt van alles. Ik denk echt wel dat jullie uit een periode zijn gekomen van waarin jullie wat meer... met jezelf bezig bent geweest. En als het niet voor jou geldt, dan ga je in een bepaalde fase komen. Wauw. De 10 van bekers. Jij hebt echt wel stabiliteit hoor. Jij voelt je goed. En als het nog niet zo ver is, dan ben je daartoe aan toe aan het investeren. En dan gaat het ook komen. Je voelt je stabieler in de connectie. Je laat je niet zomaar meer leiden of misleiden of verleiden. Maar goed, de 5 van bekers ligt hier wel. Dus ergens ben je nog steeds wel verdrietig over wat er allemaal gebeurt. En dat het niet groeit en bloeit zoals je wilt. Maar dan nog heb je een soort van innerlijke rust, kalmte en stabiliteit. En ik denk ook wel dat dit jouw verlangen is. Dat je heel graag ook met je tweelingziel wil zijn. En dat de stabiliteit en de rust die je nu hebt, dat je dat graag zou willen hebben met hem of haar in de connectie. Oké, mag ik nog 1 kaart voor de connectie? Ik wil nog 1 kaart voor de connectie, alsjeblieft. 2 is ook goed, hoor. De 9 van zwaarden en de maan. En de 9 van zwaarden is stress, is illusies, zijn de zaken die nog niet opgelost zijn. En dat is wat ik dus net ook had met die 4 kaart. Ondanks dat zaken echt wel positief voor jullie eruit gaan zien, dat er echt wel een andere... ja, energie gaat stromen in de connectie. Ligt er nog van alles wat opgelost moet worden in de connectie, wat te maken heeft met angst. En dat is waar je aan mag gaan werken de komende periode. Jullie allebei mogen hier aan gaan werken. Het is echt niet alleen het een en de ander niet. Jullie zijn allebei heel met goede dingen bezig, met een goede zin in het leven. Jullie willen allebei vooruit gaan. Alleen die 4, ja, de angst. De angst, en het heeft met name te maken de angst of de ander nog wel leuk vindt. Of jullie ooit bij elkaar gaan komen. Of jullie ooit voor elkaar gaan kiezen. Of jullie nog genoeg van elkaar houden. Vooral als jij of je tweelingziel heeft besloten om tijdelijk met iemand anders een relatie aan te gaan. Er heerst gewoon een heleboel angst. De angst om elkaar kwijt te raken. De angst om elkaar nooit meer te spreken. Terwijl jullie beiden zitten er met positieve energie in. En dat is ook de energie van de connectie. Die is gewoon heel positief. Alleen ja, angst speelt toch nog op de achtergrond een rol. Oké, mag ik nog mee te weten komen over jouw tweelingziel? Wat is het advies? Of begeleiding? Mag ik 1 kaart alsjeblieft? Oh, ik maak geluid met de armbanden. Mag ik 1 kaart alsjeblieft voor jouw tweelingziel? Is alles op zijn kop? De Queen of Pentacles, die kwam op zijn kop. Oké. En de onderkant dek is de Four of Pentacles. Als jouw tweelingziel in een relatie zit op dit moment, waar die aan vasthoudt, waar die maar niet van afkomt, dan is dat niet met een hele gezellige persoon, heb ik het idee. Dan gaat het niet goed in de relatie. En dan blijft hij daar maar aan vasthouden, hij of zij. Wat eigenlijk niet goed is. En waarom die dat doet, heeft ook weer te maken met angst.
Terwijl hij wil heel graag met jou zijn. Of zij, ik zeg hij, maar het kan zij zijn. Maar het is angst, misschien angst van de omgeving. Of heeft te maken met dat ze ja, toch wel financieel een verstrengeling hebben met elkaar. Dus dan is het advies aan hem of haar om echt wel zich los te maken van de angst. Als het daar niet over gaat, dan is het dus, dan ben jij de persoon. Dan ben jij de Queen of Pentacles. Of je hebt te maken met een aardeteken. En de Queen of Pentacles is de steenbok. Maar het kan natuurlijk ook een maagd zijn of een stier. En ja, weet je, er liggen hier alle sterrenbeelden liggen hier volgens mij wel. Maar goed. Dit is heeft heel erg te maken met geld ook, hè, de Pentacles, maar ook met een basis, een goede basis. En hij of zij houdt vast aan jou. Want hij of zij ziet dat jij echt wel een goede basis bent, of in ieder geval een goede basis kan bieden. Daar is hij of zij op de hoogte van. De vraag is alleen van ja, wat doen ze met die informatie? Hè? Gaan ze daar actie op ondernemen of laten ze angst regeren? Want ze zien jou ook als een hele verzorgende type. En als je een man bent, dan als de vader. En als je een vrouw bent, als de moeder. Of in ieder geval als de vrouw. In ieder geval een heel verzorgende type. Waar ze echt wel een mooie toekomst mee kunnen hebben. Want ze weten wat ze aan je hebben. Ze weten dat ze op jou kunnen bouwen. Dus ja, doe er dan ook iets mee, zeg ik dan altijd. Hè? En wat ligt er bij jou? Wat kunnen we aan jou meegeven? Of wat speelt er in jouw leven? Of wat is het advies of begeleiding? Mag ik 1 kaart alsjeblieft? Dus jouw tweelingziel ziet jou echt wel staan. Die ziet ook wie jij bent. Die heeft ook oog voor jou. En die laat jou niet los. Wat er ook gebeurt. Laat die gewoon niet los. De vraag is alleen van, oké, gaat hij dan wel, hij of zij, voor jou durven te kiezen? Durft hij te kiezen? Dat is de vraag. Jij daarentegen, wauw. Jij daarentegen. Kijk, het is heel mooi dat geel, hè? Geel is het derde chakra. De solar plexus chakra, wat te maken heeft met je eigen kracht. Jij daarentegen ben je heel bewust van jouw schoonheid. En dat heeft niet te maken met alleen met uiterlijk, maar ook met innerlijke schoonheid. En alles wat je te bieden hebt aan je tweelingziel. En waar je aan gewerkt hebt. En waar je allemaal in geïnvesteerd hebt. Daar ben je van op de hoogte. En jij kijkt als het ware naar jouw toekomst. En je draait je rug toe aan alles wat jou niet meer dient. Want jij bent klaar om als een queen, of een king dan, je toekomst te betreden. En aan jouw zijde hoort een king. En niet minder. Geen ridder. Dus jij bent echt, je hebt echt zoiets van, oké, ik ben er voor jou. En als je klaar bent, dan ben je ook van harte welkom. Maar in de tussentijd focus ik me op mijn zaken en op de toekomst. Maar ik blijf altijd van je houden. Wat me opvalt is dat jullie beide vrouwelijke energie hebben. Dus hij is ook heel, of zij is ook heel erg bezig met die feminine kant, met die feminine energie. Zich daar waarschijnlijk van aan het helen of aan het groeien. Of het heeft ook te maken met toelaten, die feminine energie. Dus jullie hebben geleerd hoe je kan toelaten, jezelf ook kan omarmen, jezelf dat geven wat je graag wilt of wenst of hebt gemist in de connectie. Als het nog niet is gebeurd, dan ga je dat nog doen. En jouw tweelingziel zit in een soort vanzelfde proces. Goed, we mogen te weten komen over de connectie. Mag ik nog 2 kaarten alsjeblieft? Ik heb het idee alsof de heleboel van jullie tweelingzielen aan het ontwaken zijn. Het kan best daarom zijn dat ze teruggetrokken zijn. Dat ze, hè, voor hun is dat allemaal misschien nieuw. Of ze gaan weer door een volgende laag heen, zoals ik het mooi noem. The devil, mijn god. En de tower, oh my god, ik wil nog 1 kaart. Tuurlijk. En de 9 of swords met de king of rods. Oké. Gezellig weer. Dus ik had het over dat een aantal van jullie tweelingzielen gaan echt door een transformatie. En ik denk ook dat een aantal van jullie ook echt wel een break-up gaan ervaren met in de connectie. Nou, wie verzint dit, hè? The devil and the tower. Wat ik heel mooi vind, is de devil is gekoppeld aan fear, aan angst. Dus alles wat niet meer dient in de connectie, wat gebaseerd is op angst,
Dan komt de toren even langs. En als het voor jou bedoeld is, ja, dan is het gewoon heel vervelend. Want dan ga je echt op een hele vervelende manier ervaren dat je eigenlijk geen angst meer moet hebben. Andersom ook kan jouw tweelingziel ook op een hele vervelende manier gaan ervaren dat hij of zij, de angsten die hij heeft, dat hij daar echt afscheid van moet nemen. En vaak is het omdat iets dan gebeurt wat jou bevestigt in je angst. En dat je dan moet loslaten of moet verder gaan of anders moet anders moet gaan handelen. Dus er gaat iets gebeuren in de komende periode, wat misschien heel heftig is, maar uiteindelijk dient het de connectie, want er wordt een heleboel angst en ongezonde bindingspatronen, ja, wordt hiermee verwijderd, wordt hiermee schoongemaakt. En er komt dus ook een eind aan de slapeloze nachten, aan de stress, zodat er een nieuw begin kan zijn. En wat ik gewoon hartstikke mooi vind, is de King of Rods. Daar heb je hem. Met de Queen of Rods. There she is. En niet met de Queen of Pentacles. Dus als er een Queen of Pentacles aanwezig is in jullie connectie, dus een derde partij. En een derde partij wordt ook altijd gesymboliseerd in de duivel. Hè? Want het is een connectie wat karmisch is. Dan komt er een eind aan voor een aantal van jullie. Zodat jouw king zich bij jou kan voegen uiteindelijk. Of jouw queen, hoe je me bekijkt. Als het niets te maken heeft met een derde in het spel, dan komt er een eind aan. En dat is de transformatie die ik voel dat een heleboel van jullie tweelingzielen ondergaan. En jij zelf ook. Dan komt er een eind aan een mentaal proces met name gebaseerd op ego. En hij of zij gaat nog meer wakker worden. En inzicht krijgen in de connectie. Maar het zal geen pret. Dit is echt zo'n dark night of the soul moment. Zo'n tower moment. Zo'n heftigheid. Wat er gaat gebeuren. Waardoor hij of zij zich realiseert dat jij zijn emperor of empress bent. Dus de keizer of de keizerin. En deze persoon realiseert zich ook dat het echt een kwestie is van nu of nooit. Dus ik denk dat dat de victory gaat zijn wat plaatsvindt in de connectie. Dit is jouw tweelingziele check-up check-in. Ik wens je een hele mooie dag.